Goedemorgen, goedenavond, goedemiddag, wanneer je dit ook kijkt. Bedankt voor het klikken weer. Dit is deel 5 van Deconstructing Karen. Ik heb net het deel gereviewd, gekeken. I'm pissed, man, I'm pissed. Ik geloof echt dat er verandering komt. Hoe dan ook. Ik hou jullie de spiegel voor. Wat je ermee doet moet je zelf weten. Maar de consequenties van wat je wel of niet doet, ga je zelf dragen. Op dat punt ben ik beland gewoon nu. Racisme is nooit iets geweest waar je over kan discussiëren. En op dat punt zijn we nu beland. We gaan niet meer met jullie meehuilen. En denken, oh wat zielig voor die witte mensen. Nee, witte mensen ik niet. Die tijd is geweest. Die tijd hebben jullie gehad. Ja, jullie tranen zijn genoeg gevloeid. Heel veel kijkplezier. Ik hoop dat er heel veel van geleerd wordt. Zo niet, ook goed. Dat is jouw keus. Veel plezier! One of the questions I have is, why is it that white people think they're the only Americans? That they think they're real Americans, and the rest of us are like pretend Americans. What is that about? I think I have a little bit of a problem with the we versus I think that there is the big perpetual we, right? We white women for sure. But I think there's also we African Americans. Ze snapt het echt niet, hè? Dus eigenlijk benoemt zij dat er verschil is tussen witte Amerikanen en zwarte Amerikanen. Dat is, zegt die vrouw net, dat is een statement, dat is gewoon een feit. En dat betekent niet dat wij het hebben verzonnen. Het betekent gewoon dat het zo is. Wat is je punt? Ik ben benieuwd wat haar punt is. And we were slaves, right? And these things happen to us. That doesn't happen to everybody, right? I mean, and you, I understand, and I am here. It happened to all African Americans. Yeah. Nu is het opeens iedereen overkomen. Niet alleen Afro-Amerikanen. De delusion gewoon. Wanneer je niet wilt toegeven dat je ergens fout in zit, of dat jouw mensen fout hebben gedaan. Ik werk in het onderwijs, toch? En dan zeg ik wel eens, hey, Pietje. En dan zegt Pietje, ja, maar Karel heeft het gedaan. En Karel zegt, ja, maar Pietje heeft het gedaan. Bro. Dus je wilt eigenlijk gewoon confusion brengen in het hele verhaal. Dit heet gaslighting. Gaslighting. Doen alsof jij gek bent. Alsof het probleem wat jij benoemt er niet is. Maar dat het probleem gewoon aan jou ligt. Het ligt bij jou. Hoe bedoel je? Het is gewoon algemeen. Girl, bye. It happened to you. Listen. One of the things that we know, let me just say. I have a lot of Native American history, and I don't take advantage of any of that. Time out. Are you saying that black people, African Americans, descendants of slaves, are taking advantage of that? No, You just said that's you not have. what De freaking audacity gewoon. Dus wat zij zegt, is dat zwarte Amerikanen misbruik maken van het feit dat hun voorouders slaaf zijn geweest. Dat slaafgemaakte mensen waren. Make it make sense. Waarom zouden ze dat doen? Dus ze doen zielig. Ik zeg even wel, want weet je, als het over zwarte mensen gaat, zeg ik wel, want ik hoor er ook bij. Het wordt steeds gekker gewoon. Het wordt gewoon steeds gekker. Ze komen met de bizarste smoesen gewoon om geen verantwoordelijkheid te hoeven nemen. Als iedereen het altijd maar blijft doen. Denk je dat het probleem dan gaat oplossen? Heeft het gewerkt al die jaren? Dat je ging ontkennen dat het wel meevalt? Heeft het gewerkt al die jaren? Volgens mij niet. You just said that you have a lot of Native American and you don't take I'm taking advantage. advantage of the government's. You actually know that more white people are on welfare than black people, right? You know that, don't you? Sure. I didn't say that. En dat bedoel ik, hè. Waarom zijn witte vrouwen zo... Ik weet niet of het dom is of naïviteit. Maar ik denk gewoon stupide. Dat je dan denkt dat wij niet doorhebben wat jij zegt. Like sis, er zijn miljoenen van jouw soort. We hebben al duizenden gesprekken gevoerd met verschillende van jouw soort Karens gewoon. Je bent niet de eerste die dit zegt. Ik vind eens een zin af te maken en we weten al waar je naartoe gaat. Wij zijn niet dom. Jij bent dom dat je denkt dat wij jou geloven. Je spreekt gewoon jezelf tegen. Ik zie je gewoon dingen uitspreken. Dat je denkt, shit, heb ik dat nou hardop gezegd? Ja, you did say that. Het is goed dat je het zegt, want dan kunnen we je verantwoordelijk houden. I don't know what that. Everybody. Well, what are you saying? I don't In a understand. racist statement, when people are, I feel like there's a lot of conversation where I constantly do feel like it is a
we, African American culture, bad things are happening to us, big picture we. And I do agree that there is a lot of big picture we bad things happening to us. All the time. And I've seen it firsthand. At these dinners, we Zij gaf echt een blik naar die vrouw van, watch your words, girl, watch your words. En ze ging er gelijk op de plek zetten. Maar nu gaat ze weer gaslighten. Het maakt niet of je linksom gaat, rechtsom gaat. Je gaat op een dag verantwoordelijkheid moeten nemen. En liever pak je gewoon nu die kans, dan dat je zometeen moet staan voor iets groots. En je moet gaan verantwoorden van, hé, waarom heb jij dit of zo gedaan? Ik ga die kans grijpen. We zijn nog aardig, hè. We zijn zo lang zo aardig gebleven. Een keer komt er een generatie die het zat is, gewoon. Snap je? see white women behaving badly. And that bad behavior looks like denial of white supremacy, denial of racism, and even denial of slavery. This is nothing new. This has been going on for centuries. Zie je die kantartikelen? Wie heeft het verschil gemaakt tussen wit en zwart? Wie? Wie heeft mensen eraan laten wennen dat er een witte kant van Amerika is en een zwarte kant van Amerika? Waren dat de zwarte mensen? Of waren dat de witte mensen? Wie had invloed op wat er in de krant stond? Wat er op het nieuws kwam? Wie was dat? Waren wij dat? Waren jullie dat? Want er is ook een jullie. Hebben wij dat bedacht of jij hebt dat bedacht? Is gewoon echt de schuld afschuiven en super narcistisch. It is not about you, girl. Erken het gewoon, dan kunnen we verder. Ja? Wat is het zo moeilijk aan iets erkennen wat zo is? I don't get it. Let's go back to 1876, when a former slave owner named Lucy Foreman Harley said she was assaulted by two black men, leading to a white paramilitary mob killing as many as 100 black men, which witnesses later said was just an excuse to suppress black voters. Wow. In 1898, Rebecca Latimer Felton, who, by the way, was a suffragette and the first female United States senator, called for the lynching of thousands of black men if it meant protecting white women. Weet je wat dit was? Gewoon in het openbaar rechtvaardigen dat witte mensen toen de tijd, en niet dat het nu veranderd is, maar ik praat even voor toen, dat de mensen zich niet aangesproken hoeven te voelen, een reden zochten om zwarte mensen gewoon van kant te maken. Gewoon laten zien van, wij zijn hier de baas. Als jullie je niet gedragen, zijn wij degene die jullie ook het leven afnemen. Alsof je God bent. Je bent God niet. Klaar. Er is één God en die is daarboven. En wanneer het oordeel komt, heb je nu de kans om het oordeel te vermijden. Om gewoon eerlijk en open dingen te bespreken. Echt bizar gewoon dat witte mensen toen de tijd gewoon no mercy, gewoon geen menselijkheid in jou. Gewoon geen menselijkheid. Die denkt van, het zijn zwarte mannen. Het zijn zonen van moeders. Het zijn vaders van kinderen. Ze hebben hard voor ons gewerkt. Ze zijn hier niet omdat ze hier willen zijn. Wij hebben ze hier gebracht. Niks van dat gewoon. Geen enkele empathie. Het is gewoon out of this world gewoon. I can't imagine gewoon. I can't relate. Als je zo onmenselijk bent. En het nageslag van die mensen wil dan dat gaan ontkennen? Like the freaking audacity? Bro. Her claim sparked a riot that killed 25 black men. But of course, she's remembered as a hero, a progressive icon. Dus iemand die mannen uitmoordt. Deze witte oude lelijke vrouw is een hero in de white community. Dan moet je al weten, als zij nog steeds een hero is, wat voor mensen het zijn die haar navolgen. Diegenen die haar als een hero zien, zijn net zo onmenselijk als dat zij is. For women's rights. Fast forward to 1908. Mabel Hallam claimed a black man raped her. Black neighborhoods were burned, black civilians were shot, and elderly black men were lynched. And just 2 weeks later, she admitted she lied. In 19... Can you imagine hoeveel bloedschuld die vrouw op zich draagt?
Kan je je voorstellen, dan gaan ze 2 weken later zeggen, nadat al die mensen al dood zijn. Oh nee, het is een leugen. 2 weken later. 2 weken later. Waarom niet 1 uur later? Wanneer, op het moment dat jij zag dat het uit de hand zou lopen, waarom heb je dat toen niet gezegd? Het was een leugen. De zwarte levens zijn gewoon niks waard in de ogen van witte mensen. Niks. Niks. Wanneer hun er zin in hebben, dan ben je er gewoon niet meer. Die macht hebben wij. Wij denken dat we God zijn, dus we gedragen ons ook als God. Kan je je voorstellen dat als je zwart bent, en je ziet dat soort dingen gebeuren, je ziet dit onrecht in het land en je ziet gewoon hoe jouw familieleden vakant worden gemaakt terwijl ze niks hebben gedaan. Zal dan een andere zwarte man durven om een witte vrouw te gaan verkrachten? Zal een man dat durven? Kan je voorstellen hoe bang je die mensen maakt? Je laat zien hoe groot je bent. Ja, wij zijn de witte mensen hier. Wij bepalen over jullie leven. Wij maken jullie dood. Hè? En dan gaat 1 zwarte man denken, ja, ik ga 1 witte vrouw verkrachten. Can you imagine? Is dat logisch? Nee, maar wanneer hun er zin in hebben, verzinnen ze een leugen ten koste van miljoenen levens gewoon. En jullie denken dat jullie niet je karma gaan krijgen voor dit? 1921, all that Sarah Page had to do was scream, and the whole black community was burnt to the ground, killing over 300 black people. This event is known as the Tulsa Massacre. In 1931, Victoria Price and Ruby Bates accused 9 black teenagers of rape. The Scottsboro boys went through years of trials and jail time, only for one of the girls to admit she made up the whole thing. In 1955, Carolyn Bryant said 14-year-old Emmett Till was flirting with her. We all know the story of Emmett Till. His brave mother decided to have an open casket so that people could see how he was tortured and murdered. Ik heb geen kinderen, toch? Maar om dit te zien is onmenselijk, maar serieus. Dus je moeder probeert hun menselijkheid naar boven te halen. Van dit is wat jullie doen, er moet verandering komen, toen al. Ik kan deze dingen niet zien, want het raakt me zo erg. Ik kan me niet voorstellen hoeveel onmacht die mensen hebben gevoeld die tijd. Gewoon weet je niet of je kind terug naar huis komt als je dit kind vandaag naar school stuurt of wat dan ook. Dat je tieners gaat beschuldigen van verkrachting. En dat je dan daarna pas, wanneer alles al gebeurd is, gaat toegeven dat het een leugen was. Take some ownership, man. Out of nowhere, this black guy came up and we just opened the door and jumped in the car. In 1994, Susan Smith claimed a black man kidnapped her kids, sparking a manhunt that labeled every black man in South Carolina a potential child killer. It just seems so unfair that somebody could take such 2 beautiful children. The true story? Susan Smith killed her children herself. Oh my god. Oh my god. Ik zit te denken, weet je, ik wil onder mijn straf uitkomen. Laat me maar gewoon zwarte mannen gewoon veroordelen en zeggen dat hun het waren. Dan kom ik onder mijn straf uit. De grootste psychopaten zijn wit. Iemand die dat kan doen, heeft geen geweten, geen hart en geen gevoel gewoon. Omdat dit jarenlang door kan gaan, jullie kweken jullie eigen psychopaten gewoon. Het is gewoon insane. 2009, Bonnie Sweeten claimed she and her daughter were kidnapped by a black man so that she could swindle her boss and go to Disney World. A few years later, in 2016, rookie cop Sherry Hall claimed she was attacked by a black gunman, starting a massive manhunt. But the attack had never happened. She staged it all for attention. Which brings us back to 2020. Witte mensen gebruiken gewoon zwarte mensen om gezien te worden, gehoord te worden. Ze zien ons gewoon niet als mens. We zijn gewoon zo weinig in hun ogen waard. Het is nog erger dan ik dacht gewoon, weet je. Het is nog erger dan ik dacht.
is onmenselijk. Het is gewoon demonisch gewoon. Ik geloof niet in de hel, maar dit is de hel gewoon. I'm going to tell them there's an African-American man threatening my life. There is an African-American man. I'm in Central Park. I'm being threatened by a man in the ramble. Please send the cops immediately. Christian Cooper was bird watching. More white women nonsense. Why is it that being called a racist makes you so upset? It doesn't make me upset anymore, but it would have a while ago. I needed to understand what the term means and look at myself. And I believe that every white person is racist because of the system. Yep. And I had to learn about the system to get that. But why would it have bothered you before? Because it's such a horrible word and I don't. It's such a horrible word. Ik ben blij dat je wakker bent geworden, mevrouw. Want het makes nog geen enkele sens wat je zegt, serieus. Want jij racist wordt genoemd. Doe je gevoelens zoveel pijn? Weet jij hoe jullie ons hebben genoemd al die jaren? Hoe hebben jullie ons genoemd? Neger, Moriaantje, zwarte, gevluchte zwarte, bosnegers. Ik kan alles voor je verzinnen wat jullie hebben verzonnen, toch? Maar dan word je een racist genoemd, iets wat jij echt bent. En dan wil jij daarover huilen. Oké, ik ben nu misschien wel wakker. Moet ik blij zijn dat je nu wakker bent? Dit is hoe het hoort te zijn. Dit is gewoon normaal. Ja? Jij was gewoon delusional. En jullie delusion heeft miljoenen levens gekost. Miljoenen zwarte levens. Hè? Mensen die dromen hadden. Mensen die misschien nog kinderen wilden maken. Die hun nageslacht hadden willen zien. Nee, maar sorry. I'm going harder. After seeing this, I'm going harder. I want to be so horrible. Okay. In a nutshell. I mean, I don't want to see myself as being so bad. I have had to work so hard on my shitty self-image to begin with. I don't want to add that one to it, racist? Oh, God. I mean, really, I'll be blunt. I've struggled with liking myself. Most of them I don't like, so that one, but I don't have a problem with it now, and that's because I've been practicing and working on it. Deze vrouw is een voorbeeld voor jullie die kijken. Kijk in een spiegel. De manier hoe jij denkt, jouw denkpatronen, ga ze onderzoeken. Ga ze afvragen of ze kloppen. Of ze rechtvaardig zijn, of ze eerlijk zijn, ja? Kom niet iemand komen en zeggen, ja maar dit, ja maar dat. We bedoelen het niet zo. I don't give of je het zo bedoelt of niet zo bedoelt. Ga jouw gedachten veranderen. Kom niet bij mij. Ga in die hoofd kijken, ja? For a while, but a while ago. And it is work, isn't it? Yeah. It's work. Sarah, I'm curious how you feel about, because I've said more than once, and they've mentioned it too, just this idea or this theory that every single white person in this country is racist. I would say, like, at the beginning of the conversation, it was a little offensive. I think throughout the conversation and understanding a little bit more of my ignorance in the definition of it, I feel like I've shifted a little bit. I will say that. I don't want to be thought of somebody that doesn't like somebody because of the color of their skin. Is de freaking waarheid. Accepteer het gewoon. Het is gewoon wie jij bent, hoe jij denkt. Het is hoe jouw land is opgebouwd. Dat je niet wil dat het zo is, dat is jouw probleem. Maar het is wel zo, ja? The fear that I have is that my son goes through the experience that he did. I'm not worried about him. I'm worried about him becoming the white supremacist and pushing it down into the You have the conversation. Hij is het al. Je bent te laat, hij is het al. Als jij het bent, is hij het al helemaal. Broer, hij heeft nog een man erbij ook nog. So yes, I have the conversation. Yeah, over and over and over and over and over again. It's the first step. Just Net als hoe wij onze kinderen elke keer moeten herinneren. Je bent mooi, je haar is mooi, je mag er zijn, je kleur maakt jou mooi. Die strijd zien jullie niet thuis met kinderen. Die strijd van mij dat ik nou op zoek moest naar mezelf. Om erachter te komen dat ik een waardevol mens ben. No matter wat ik meemaak in deze maatschappij. Die strijd zien jullie niet. Dus dat jij een gesprek moet voeren met je zoon, is voor mij gewoon naar de wc gaan, ja? Klaag niet. Is the least you can do. I'm worried. Oh, be worried then. I don't care. like you can't, just like Regina always says, like you can't change what you don't acknowledge. And the fact that you're able to acknowledge this
is a big deal. It's not a small deal, it's a huge. Ja, ze praat nu in hun taal, toch? Want ze willen, voor de kleinste dingen willen ze applaus. Het is gewoon normaal. It's not a big deal. Het is gewoon normaal. Het is gewoon de werkelijkheid. Het is gewoon accepteren wat het waar is. Gewoon doen wat je moet doen als mens. Gewoon mens zijn. Mens zijn is niet een big deal. Mens zijn is gewoon normaal. Deal, because it means you're open and instead of this. And if you're open, then you can actually start like engaging and pass it along to your kids. You know, so many of us grow up learning this wonderful history and to be proud of the founding fathers and this democratic system and blah, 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 blah. But it's important that we learn how we've been programmed and the trance that we're in. It's a trance. It really is. It's a program. Goed dat ze dat zeggen. Het is een trance waar jullie in zitten. Het is niet de werkelijkheid. Jullie zijn niet beter dan geen enkel ander mens. Dat is wat jullie denken. Wat jullie hebben geleerd. Maar jullie zijn niks meer waard dan wij. Snap je? Jullie moeten nu erkennen dat we mens zijn. Want jullie kunnen er niet omheen. Jullie kunnen er niet meer omheen. Klaar. Jullie zijn gewoon delusional. Delusion is gewoon jullie bijvoeglijk voornaam als je praat over witte mensen gewoon. That needs to be overcome, indeed. Who do we want to be? Why does it all have to have labels anyway, though? And indeed, you know, I understand you have issues with a skin color, okay? But I don't believe that's our future. I really don't. I see it. En hoe ga je het veranderen? Ja? Je hebt het thuis nu in handen. Hoe ga je het veranderen? I don't believe this is our future. Maar we praten over de realiteit, over nu, over heden. Ja, over heden. Wij willen nu verandering zien. Voor jou is misschien geen probleem. Je wil naar de toekomst gaan rennen en dingen nog steeds van je afduwen. Wij willen nu weten wat jij daaraan gaat doen, want jij hebt het thuis in handen. Het is jouw systeem. Ja? Much different. I understand it's a struggle for you now. I get You don't understand. Als je het zou begrijpen, zou je niet zo praten. that. And I empathize with that. But do I love you less because you're a different color? Leave the room. Ga niet huilen, want het gaat niet over jou nu. Het gaat nu niet over jou, Karen. Absolutely not. But do you realize that everything you're saying is taking away everything they just said? That is such everything you just said is such bullshit, frankly. But it is. Ik bedoel het niet zo. Ik heb het helemaal goed bedoeld. We don't care about your feelings, girl. We praten nu over de realiteit. Gevoelens hebben we al heel lang naast ons neergelegd. We willen nu verandering, progressie. Jouw gevoelens, doe daarmee in je vrije tijd. En wanneer je daarmee hebt geduld, kom je terug. Klaar. We hoeven niet te weten hoe jij je voelt. Want we don't care anymore. At least I don't care. It is. But it is. You literally erased everything this woman just said. Like everything. do you want me to apologize for that? Because really, I believe it. Do I need to apologize for that? Hoe de denk je dat je bent, vriendin? Ga je aan haar vragen? Of je moet gewoon verontschuldigen of niet? You have a long way to go. a real I mean, struggle. honestly, if you're not sorry, don't apologize. No, but I at the believe same it's a real time, like, struggle. But yeah, I do it's believe not. there's more. But you're And talking I about believe love it's and about the just too much future. anger. She's worried that her kids. So much anger. We zijn nog niet boos genoeg, vriendin. We zijn nog niet boos genoeg. Wil je ons echt boos zien, vriendin? Als je ons boos gaat zien. Voor alles wat jij ons hebt aangedaan. Onze community. Vanaf vroeger. Girl, die boosheid wil jij niet zien. En daarom is het goed dat God bestaat. Het is goed dat hij bestaat. Echt waar. Are gonna die. I can't imagine What that. is love? What is that? About feeling love. Egoïsten. Nee, echt. Dit heeft me echt boos gemaakt. Je ziet het zoveel leed. We leggen je uit wat ons probleem is. En dan ga je beginnen over, hoe ik me bij voel. Ik voel dit. Ik wil mezelf niet zo zien. Ik wil er ook gewoon eigenlijk geen woorden meer aan vuil maken. Dit is gewoon een f***ing waarheid. Accepteer het gewoon. Je gaat ons niet meer klein krijgen. Die tijd is geweest. Dus of je gaat het accepteren, erkennen en vooruit. Of je gaat in je pijn zitten en nobody cares. Want ik ga gewoon door, hè. Ik voer dit gesprek niet meer. Met jullie op de werkvloer. Of wanneer je dingen van mij willen weten.